Dankjewel. Opdracht. De opdracht van vandaag is... Er liggen 10 voorwerpen in de brasserie. Memoriseer ze en kom nadien terug naar hier. Als je hier bent, moet je alle voorwerpen opsommen. En dit moet natuurlijk binnen de 30 seconden. Als dit lukt, moet ik eiwit stijf kloppen binnen de 30 seconden en het boven mijn hoofd houden. Als de opdracht mislukt, is de tegenprestatie voor u. Boven uw hoofd? Ja, dus eiwit, als je dat heel stijf klopt, dan kun je dat boven je hoofd houden zonder dat dat valt. Maar als dat niet stijf genoeg is... Zoals elke keer mag ik Mauro ook 1 keer afleiden. Klaar? Ja. 3, 2, 1, go! En we zijn weg. Oké. En wat ligt er allemaal? Een blikje, een pan, een pannenkoek, een tegel. Een tegel ligt daar ook, een tapijt ligt daar ook. En wat ligt daar nog allemaal? Oh, een stoel ligt daar, een omgekeerde tafel ligt daar. En je hebt nog bijna 10 seconden. En wat lag daar nog allemaal? Wow, een stuk hout. Oké. Okay. Okay. Toiletpapier, autootje, zonnebril, washandje, kegel. 3, 2, 1. Glas? Een glas. En wacht ik even op de jury. Klopt dit? Oh. Het klopt niet. Dan moet je eiwit opkloppen, hè. Ja, heel snel dan zeker. Oh, heb jij ferme armspieren? Klopt. Ga keihard niet lukken. Oké, Mauro. Klaar? Wacht, hè. Oké, zet maar in startposities. 3, 2, 1, start. Ik ga niet goed. Kom aan, bijna. Blijven gaan. En je zet... 15 seconden weg. Kom aan. Oeh. Gaat dat niet? Oh, het is een beetje loopbaar. Heel loopbaar. Ja, blijven gaan. Lukt het dan? Kom aan. Hé, hey, stop. 30 seconden. Oeh. Het is niet zo vast, hè. 3, 2, 1. Oh my god. Het is niet vast genoeg. Spijtig. Ja? Is dat lekker? Ik weet het niet. Proef maar. Eh. Ja, dat is inderdaad een ei, hè, Mauro.